Alvast. Pas op hoor. Ik ga op het thee. Als Annemiek nou weggaat. Ja. Kijk hier. Ja. Laat hem maar gaan. Laat hem maar even gaan. Nou. Joi, kom maar hier, Meike. Zo maar. Oma, deze kaart even weg te halen. Die kan op mijn broek. Meike, hou eens omhoog. Kijk, ik moet drinken. Kijk, zo hè. Geen eten leven. Oh. Geen eten leven. Oma, ze bijt op mijn broek. Nou, papa. Ja.